Het is keel en verlitten in deze week aan de westkant van Dokkum. Van de 38 wenningen staan er al zo'n 30 leeg. Alleen nog in het huis van Siberen Bandstra en zijn vrouw Gooike staan nog meubels. Ja, een paar maanden geleden ben de eerste meisjes die een verste wenning kregen, die ben uitgegaan. En die een tijdelijk hier, die moesten eerst een wachten totdat ze die wenning klaar hadden. Toen daarna kwamen er nog een paar anti-krakers om het samen te zitten. Ja, die binnen nou ik sinds een 2-3 weken uit. Ja, en dan nou is het echt helemaal leeg. De week zocht er desolaat uit. Ruten bin stikken, tuinen verwilderen, omdat ze net meer bijhouden worden. Bandstra had de doos al inpakt. Hij is blij dat hij morgen verhuist naar een wikselwente. Als jongens maar de hoen keurig simmen. Ja, het is wel heel erg zwart om het samen te zitten. De brand net vol lucht en niks leefbaar. Ja, en dan ben ik blij dat er een hoen bij die herselijk zit. Voor de wenningen die nou sloopt worden, komen er 34 weerom. Een pad van de oude bewoners komt ik weer weerom. Liek als de Bandstra's. De wenningbouwvereniging wil alles zo gauw als mogelijk groen ha. Wij gaan na week beginnen met het verwijderen van de nutsaansluitingen. Dan gaan we het asbest saneren en vervolgens dan gaan wij de sloophamer erin. En dan hopen we maar de bouwvak helemaal klaar te worden. En wanneer zitten deze twee dan weer in hun nieuwe huis? Nou, de planning gaat zo er geen maat. Dan beginnen wij na de bouwvak weer met de opbouw van de 34 nieuwe wenningen. En dat is een redelijk strak schema van 34 en die zal dan eind februari al hier opleveren worden. De sloop maakt het deel uit van de hele aanpak van de Hoedemakerspolder. Het volslijne project kost het €10 miljoen.